Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide. Hartelijk welkom bij Thuis in Limburg vanaf Landgoed Hommelheide hier in Suster. En in het zonnetje mag ik weer met collega Wendy presenteren. Wendy, van harte welkom, ook namens mij. Dankjewel, lekker in het zonnetje. Ja. Wat biedt het programma vandaag? Nou, we hebben natuurlijk weer mooie muziek van de zingende slager uit Horst, namelijk Chris Koppens. Chris Koppens, wie kent hem niet? Dat bedoel ik, heeft onder andere duet ook gezongen met Frans-Duits en zo. Ja. Daar gaan we straks alles over horen. Ook bij ons te gast geweest trouwens, Frans-Duits. Ja. En jij? Ik heb uiteraard weer een sporter, een talentvolle sporter. Een van de beste voetballers die Limburg kent. Op talentvol gebied heb ik het dan over Jorrit Hendricks, 17 jaar uit Panningen. En hij is pas nog Europees kampioen met Oranje onder 17 geworden door in de finale van Duitsland te winnen. En wie wil dat niet? Ja, en ik heb verder nog Gerrit Hille te gast. Hij vertelt over zijn passie voor Cadillacs en ja, meerdere Amerikaanse auto's. Dus ga vooral even kijken. Ik zou zeggen, geniet ervan, geniet van de show. En we gaan beginnen denk ik met de stad van de dag. Even een uitstapje naar Maaseik. Ja, want Patrick is daar op stap geweest, heeft allerlei toeristische plekjes gezien. Maar er zijn twee ook bijzondere exposities te bewonderen. En daar weet hij nu alles van. In deze periode zijn ook een heel aantal exposities die met China te maken hebben te zien hier in Maaseik. En één daarvan is de Gouden Eeuw van China. Dan gaan we nou eens even kijken wat daar te zien is. Hallo. Goeiedag. Goeiedag. Jij gaat me rondleiden. Ja, dat klopt. Dat is mooi. Ja. Ik heb dit... dat vind ik altijd leuk. Kan ja, ik ja. luisteren. Maar ik neem aan dat jij ook wel genoeg te vertellen hebt. Ja. Laten we dan maar direct beginnen. Ja, oké. Kom maar. Het valt direct op hoeveel vrouwenfiguren hier in die expositie te zien zijn. Hè? Die Gouden Eeuw van China. En, ja. Goed, jij weet er alles van en jij gids hier zelf ook. Dit is bijvoorbeeld een muurschildering. Hè? En je zegt net tegen mij, het is wel vrij spectaculair dat dit er überhaupt is. Want daar zijn er niet veel van dit soort muurschilderingen. Nee. Althans, geen echte? Nee, dit zijn echte muurschilderingen. Die komen uit paleizen en grotten en graven en tempels. Ja. Maar er zijn natuurlijk doorheen de tijd veel van verwoest geweest. Ja. En daarom is het zo uniek dat deze muurschilderingen hier te zien zijn in deze tentoonstelling. Ja. Ook hier weer allerlei vrouwen. Ja. En die Gouden Eeuw, dat was de Tang-dynastie, zeg ik dat goed? Ja, dat klopt. Daar hebben vrouwen een speciale rol, toch? Ja, tijdens de Tang-dynastie stonden vrouwen hoog in aanzien. Ze werden enorm gerespecteerd. Ze hadden belangrijke rollen als raadgeefster. Ze stonden aan het hoofd van het huishouden. Zelfs een vrouwelijke keizer? Ja, inderdaad. Er was een vrouwelijke keizer. Ja. En is dat daarna nog ooit voorgekomen? Nee. Zij was de eerste en enige keizer die China ooit gehad heeft. Ja. En is dat voor Chinezen zelf bij wijze van ook een aparte of interessante tijd om te bekijken, zeg maar? Natuurlijk. De Chinezen vandaag beschouwen de Tang-dynastie als hun Gouden Eeuw. Dit is hem? Dit is de schatkamer, ja. Hier bevinden zich enkele schatten uit de Famen-tempel. En dit is echt het topmateriaal. Ja. Hier zit dus een stukje Boeddha in, zeg maar. Dat wordt beweerd, ja. Dat er zich, de Famen-tempel was een boeddhistisch bedevaartsoord. Ja. En er werd dus beweerd dat daar vingerkootjes van Boeddha zich zouden bevinden. Dus, en daarom was dat natuurlijk... Dus als dat waar is, dan staan we nu eigenlijk heel dicht bij Boeddha. Ja, als het waar is.
Tot wanneer loopt deze expositie eigenlijk? Tot 20 oktober. Oké. En elke dag open? Ja, behalve op maandag, dan zijn we gesloten. Oké. Dit is wel een mooie afsluiter, zo'n Chinese tuin. Ja, dit is onze boeddhistische tuin. Die hebben jullie ook nog even snel aangelegd? Ja, dat klopt. Nou. Hier kun je lekker tot zen komen. Ja, dat ga ik dan ook nog even doen voordat ik verder ga met cultuur opsnuiven. Ja. Ik neem aan dat jij ook verder moet, dus dankjewel voor de rondleiding in ieder geval. Graag gedaan. Dan krijg jij die van mij terug. Ja. En dan dankjewel. Ga ik zo verder. Zo, alsjeblieft, en genieten van. Even kijken, ik ben op zoek naar Basina. Hallo, ben jij Basina? Ja, ik ben Basina en ook weer niet. Oh, vanwege de rondleiding natuurlijk. Inderdaad, als er scholen komen, dan verkleed ik mij graag tot het middeleeuws meisje. Ik wil dan vragen, dit is niet de standaard outfit hier. Nee, zo kom ik niet naar mijn werk, nee. Dat trek je wel wat bekijks, hè? Absoluut. Ja. Hey, deze expositie die heet Oost-West Thuis-Best, hè? En wat ik al zei, die gaat over Basina en dat is een non. En zij en haar zus, haar levensloop, die behandel je eigenlijk een klein beetje. Ja, absoluut. En dan is dan natuurlijk de vraag, want we hebben al heel veel over China gehad, wat heeft dat dan nog met China te maken? Wel, de vraag is eigenlijk gekomen van waarom altijd tentoonstellingen van grote buitenlandse culturen, waarom nooit eens het eigen erfgoed in de picture te plaatsen. Dat hebben we hier gedaan, maar we moeten natuurlijk een link hebben met de grote China-expositie. Ja. Vandaar dat we per thema die wij hier behandelen een vergelijking gemaakt hebben met de Chinese cultuur. Basina, haar leven wordt vertaald aan de hand van 7 thema's. En het eerste thema is eigenlijk geloof, bekering. En daar hebben wij een vergelijking gemaakt met het boeddhisme, omdat je hebt christendom bij ons, het boeddhisme bij China. En dat zijn eigenlijk meer gelijkenissen dan contrasten. Is dat zo? Absoluut. Ja. Want het boeddhisme en het christendom zijn eigenlijk 2 geloofsleren of religies die helemaal niet moeilijk zijn, die zijn heel toegankelijk. En het gewone volk die had altijd een plaats in de hemel, in het paradijs. En dat is wat het gepeupel moest hebben in die tijd. Ja, ze voelden zich goed en dan wilden ze ook snel erbij komen. Ja, inderdaad. Dat is iets anders wat hier ook terugkomt uit schrift. En als er ergens verschil in zit, dan is het wel dat kan in niet het schrift. Het kan niet duidelijker zijn, dat is waar. Nee, maar het is ook zo dat hoe ze vroeger schreven, dat is ook anders. Dus niet alleen wat ze schreven, maar ook op welke manier. Want de Chinezen hebben een ander soort inkt, of hoe zat dat? Ja, inderdaad. Wij maken vloeibare inkt. Dus dat is een soort papje dat je moet maken. Terwijl in China zijn het de assen van een boom. Dus men gaat die boom verbranden. En die assen gaat men eigenlijk vastkoeken tot een inktsteen. En dan moet je met een wrijfsteen, daar hebben we de afbeelding van, die is ook te zien op de expositie. Samen met water moet je dan wrijven en dan pas heb je in China inkt. Oké, dus je doopt het niet erin, zeg maar? Nee, inderdaad. Maar het plakt dan eraan, of zo? Ja, je krijgt op zich wel iets vloeibaar, maar het begin is nooit vloeibaar in China. Ja. Het is een inktsteen eigenlijk, terwijl wij hebben ons inkpotje gewoon. Ja, heiligverering, dat is natuurlijk ook iets wat zowel in China als hier was. Ja, en daar horen natuurlijk mooie beelden en broches en goud en prachtige reliekschrijnen bij, ja, absoluut. En daar hebben jullie ook een hele mooie van, heb ik begrepen. Meer als één. We hebben eigenlijk een aantal prachtige, unieke reliekschrijnen, maar er is één stuk die toch wel extra aandacht verdient en dat is de schijf van Rosmeer hier. Die hebben we in bruikleen van het Gallo-Romeins Museum in Tongeren gekregen. En wat is er zo speciaal aan? Omdat het is een mantelspeld en er is niks zo alledaags als een mantelspeld. De uitvoering is wel wat chiquer, maar als je hem omdraait, dan zie je hier die kruisvormige uitsparing. En daar moet iets reliekachtigs hebben ingezeten. Dus heb je de 2 aspecten, het goddelijke en alledaagse, samen in één voorwerp. En onze ondertitel van de tentoonstelling is dan ook het Maasland goddelijk en alledaags.
Laten we het nou niet te letterlijk nemen met het einde natuurlijk. Maar het hoort er wel ook bij de expositie. En er zit ook zelfs een symbolische hemel hierin. En dan ga ik dus ook bij deze jullie verlaten. En symbolisch naar gene zijde. Als je hem tegenkomt op de weg, dan kun je hem niet missen. Ik heb het over mijn volgende gast. Die rijdt namelijk in een Cadillac Sedan de Ville uit 1962. Ook wel het Elvis-model genoemd. Welkom. Ja, dat is een enorme passie van u, zeg maar, die Cadillac. Ja, Cadillac zeker. En komt ook natuurlijk het historie eigenlijk wat erachter zit. Cadillac is ook onsmakelijk verbonden met Elvis. En Elvis heeft in zijn leven wel 200 Cadillacs gehad. En die heeft hij gekocht en weer afgegeven of verkocht. En Cadillac is gewoon een super auto. Ja, maar toen u hier aankwam rijden op het park, want u bent er nu ook meegekomen natuurlijk, was er veel bekijks? Ja, natuurlijk. De mensen draaien zich om. Hè. Als je ook de weg hier naartoe, als je fietsers tegenkomt, ze draaien zich om. Maar ja, goed, met dit prachtig weer, het chroom extra gepoetsen blinkt allemaal. Ja, dat valt er wel inderdaad op. En het is ook bij die Amerikanen, ze hebben elk jaar een ander model. Dus je hebt daar geen eenheidsworst in. En daarom kun je het merk eigenlijk al van heel ver af herkennen. Een Buick ziet er weer heel anders uit als een Cadillac, al zijn ze van hetzelfde jaar. Of pak je een Chevrolet, dat ziet er ook allemaal anders uit. Ja, nou heb ik er zelf niet heel veel verstand van, maar ik kan me wel voorstellen dat het heel moeilijk te onderhouden is, zo'n auto. Het gewone onderhoud zoals het gewone onderhoud gaat wel. Maar als je plaatdelen moet hebben, dus als je schade rijdt, dat wordt wel erg moeilijk. Want als je het nog ergens in Amerika zou vinden, nieuw niet meer, maar dan gebruikt, dan zijn de transportkosten enorm hoog voor het naar Nederland te krijgen. Ja, maar u bent zelf automonteur, hè? Dus u heeft uw eigen weg daarin gevonden. Ja, ik kan het wel zelf doen. Ja, maar ik zie het zelf. En dan kijk je op internationale verkoopsites. Dan ga je daar eens kijken. En dan, dat is het jammere, dat vaak het verzendkosten, dat de drievoudige is als van het onderdeel wat je moet hebben. Maar is die liefde bij u nu ontstaan door de liefde voor Elvis of door de liefde voor de auto's? Nou, het is dubbelop. Ik kom eigenlijk uit Helder-Beringen en daar was, in die tijd was daar een rock'n'roll vereniging en er was de Rebel Tats. Die hadden elk jaar in de zomermaanden een keer een meeting bij ons in het dorp. Doordat ik bij een plaatselijk autobedrijf werkte, kreeg ik natuurlijk die liefde mee. Er kwamen veel van die auto's in onderhoud. Ik was er ook natuurlijk bij ieder meeting erbij, bij die rock'n'roll meeting. Dat is eigenlijk mijn verbondenheid met de rock'n'roll muziek en Elvis en met de auto's. Want als je eigenlijk eerlijk bent, heeft Elvis, niet alleen Elvis, maar in die tijd heeft het een hele grote cultuurschok terwege gebracht wat er toen gebeurd is. Met die auto's en dergelijke? Met de auto's niet alleen, maar ook voor de mensen. Want later zijn de Dolomina's gekomen. Maar toen rock'n'roll opkwam, werd het door heel veel radiozenders verboden. Dus het was eigenlijk, noemen ze dat, een losbandige leven. Maar dat is toch langzaam uitgegroeid en er werd toch beter. En daar denk ik ook uit is ontstaan. Eerst waren het de jongens, de mannen die het deden. En later de vrouwen. Dan gaan we even naar de Flower Power tijd, naar de jaren 70. En dan krijg je dus dat de vrouwen dachten, hey, wat die mannen kunnen wij ook. Ja. Heeft u dat zelf toen destijds ook een beetje in uw jeugd ook een beetje zo geleefd, of dat niet? Nee, dat toch niet. Maar wat daar is, wat mij daar heel erg aan heeft gesproken, dat je een eenheid hebt en iedereen accepteert elkaar. Als je ziet, als je auto tegenkomt en er hangen 2 van die dobbelstenen in, dat heeft eigenlijk de betekenis van wij respecteren elkaar. Mm-hmm. En dat is dan, zo heb je in meerdere natuurlijk culturen daar een teken voor. En met de auto's ook, je respecteert de auto die je hebt en hetgene wat je doet. Ja, nou heeft u dit jaar al eerder het Cadillac-treffen georganiseerd. Ja. Nu komt er weer iets nieuws aan voor de 5e jaar alweer hier in Nederland. Ja. Namelijk het Internationaal Classic USA Cars treffen in Reuver. Ja, wat moeten de mensen daarvan verwachten? Nou, het is zo, het Internationaal Classic USA Car treffen is ontstaan op een camping in Duitsland voor 7 jaar terug. Daar was het al snel te klein. Toen zijn we dus naar Reuver gekomen. En daar is het uitgegroeid tot een grote happening. Het wil zeggen dat daar auto's komen tot en met 1978. Geen vans, geen customs en geen hot rods. Het is zo, het is de formule
om een auto in zo goed mogelijke originele staat te behouden. Die passie, die wil ik met andere mensen delen. En dat is ook eigenlijk het cultureel erfgoed. Dat is eigenlijk ook hetgene wat dan voor de geschiedenis bewaard moet blijven. Wij respecteren iedereen wat hij met zijn auto doet. Maar om een keer de mensen met dezelfde passie bij elkaar te brengen, om een auto in zijn origineel mogelijke staat te behouden, dat kunnen we dus zien in Reuver. Daar komen alle Amerikaanse auto's tot en met 1978. Daar kun je dan bewonderen de auto's, zoals je dan ook ziet dat ze ieder jaar anders zijn. Dus ieder jaar een modelwijziging hebben. Daar zie je de Cadillacs, de Lincolns, de Chevrolets, de Buicks. De auto's die er ook... Alles komt erbij. Ook merken die niet meer bestaan, die zie je daar ook. Maar is het dan puur alleen voor de autoliefhebber of ook echt voor de rock'n'roll liefhebber? Alles is daarbij. Want daar is live muziek bij. En een live artiesten treden daarop. Daar is country bij, maar er is ook rock'n'roll bij. En dan zie je dat de mensen komen in rock'n'roll kleding. We hebben schitterende medewerking van een rock'n'roll vereniging uit Elslo. Zij komen met 3-4 dansparen. Daar geven ze wat demo's weg. Dan de country groep uit Reuver. Zij komen daar ook wat demonstraties geven. En er zit dus een countryzanger. We hebben een Elvis-imitator, een oldiezanger. En dan een klasse rock'n'roll orkest die daar ook komen spelen, Aces Again. En dat brengt eigenlijk alles bij elkaar. De auto's, de mensen die in de bijbehorende kledij komen. Want we kunnen ook verwachten dat de auto's komen. Als ik het goed heb, bij goed weer, is de oudste auto die komt uit 1911. Ja, want het apart is een beetje dat mensen hoeven zich niet in te schrijven. Hè? Dus het is altijd een verrassing wat voor deelnemers er precies komen met een auto. Ja, dat is ook, het is zo heel simpel. Je kunt je in laten schrijven, maar als slecht weer is, komen ze toch niet. Dus wat heeft het dan voor zin? Het is inderdaad een verrassing. Daarom is het ook, voor mij doe ik ook heel veel moeite om daar bekendheid aan te geven. Zoals in de sociale media, maar zeker in het vakgebied. Op de sites, die dus alles met oldtimers en zeker met Amerikaanse oldtimers te maken hebben. Dat is eigenlijk een aparte wereld en die weten het eigenlijk allemaal. Maar wat heel belangrijk is, dat het nu op een nieuwe locatie is. En dat is heel gemakkelijk te vinden, want het is afrit 18 van de A73 en dan is het nog 1 kilometer en dan ben je bij de manege Bergerhofweg 1 in Reuver. Dus dat kan eigenlijk niet missen. Kun je niet missen. Ja, dat kan niet missen. En wel een tip, want we hadden het erover, daar komt ook heel veel. In 2010 hadden we 600 auto's en geschat 6000 bezoekers. Ik wil wel een tip meegeven dat het publiek dat wil komen kijken. De mooiste en de meeste auto's staan daar tussen de klok van 11 en half 3. Waarom? Er zijn veel deelnemers die komen van heel ver. Er zijn erbij die moeten 300-400 kilometer rijden. En die maken mensen, er een soort dagje uit van, denk ik ook. Hè? Ja, die maken er een dagje uit van. En die komen op tijd. En ze rijden ook weer op tijd via een mooie toeristische route. Zeker door ons mooie Limburgse en Brabantse landschap. Rijden ze dan weer naar huis. Ja, en dit jaar, u noemde net al wat verenigingen die ook opkomen treden. Maar u wilt de vereniging ook steeds een belangrijker aandeel erin Ja, laten. natuurlijk. Het is, waar we het nu houden, is al met een prachtige samenwerking met de Paardenvriend. Dus van de manege in Reuver. En dan moeten we kijken, we werken nu met, eens even kijken, ik heb er 35 vrijwilligers. En dan nog een keer van de manege nog eens een keer een 25, 30. Dus er zijn op die dag tussen 60 en de 70 vrijwilligers bezig om om alle mensen een hele mooie dag te bezorgen. Eerder was het altijd entreevrij. Dat is nu voor het publiek niet meer, omdat de kosten worden hoog. De sponsoren is moeilijk te vinden. En het is zo, nu proberen we er ook de verenigingen wat mee van te laten profiteren. Gaan we entree heffen van €2. Alleen voor de mensen vanaf 18 jaar. Voor de deelnemers is en blijft het gratis. Ja. Want ik zeg altijd, Wendy, zonder deelnemers geen evenement. En ik vind zo dat de deelnemers het evenement niet hoeven te betalen. Want ze zijn al veel geld kwijt voor de komst naar Reuver op zondag 2 september. Want zo'n auto verbruikt toch rond de 1 op 4, 1 op 5. En dan zijn ze natuurlijk al, zeker met deze brandstofprijs, al een hele hoop geld aan brandstof kwijt.
En nogmaals, zoals ik al zei... Het moet leuk blijven voor de mensen. Ja, maar er komen de mooiste auto's. Echt van 1911. Ik heb een gerucht, want ik had er juist met je over. Ik heb een mail gekregen, een beetje vreemde mail, dat ze vanaf Zweden eigenlijk al een wegbewijzering willen hebben. Dus naar Reuver toe. Dus op 2 september... Ja, het is ook trouwens ons jubileum voor de 5e keer in Nederland. En we laten ons verrassen wat er zondag 2 september op ons af gaat komen. Ik heb nog even een vraagje, want u praat zo passie en alles. Hè? Maar ja, u heeft ook een vriendin. Ik kan me voorstellen, want u stopt daar eigen geld in, enorm veel tijd. Dat die op een gegeven moment ook denkt van ja, het is wel even goed geweest met allemaal die auto's. Ja, dat klopt. Ik heb daar gelukkig goede verstandhouding mee. We doen het eigenlijk zo dat in de wintermaanden... Dan probeer ik het alles naar haar wens te doen. In de zomermaanden, ja, dan hoop ik ook, en dat lukt ook wel, dat ik mijn passie kan delen. Om dat met mij ook te presenteren bij collega-verenigingen. Om mij daar ook zelf te laten zien. En daar dan natuurlijk ook reclame voor september te kunnen maken. Maar het gaat naar mijn mening, en anders moet je het zelf maar vragen, maar het gaat naar mijn mening in een goede verstandhouding. Ik ben inderdaad, mijn passie gaat misschien wel erg ver, want ik ben eerlijk gezegd 7 jaar niet meer op vakantie geweest, nergens meer naartoe geweest. Ik stop mijn vakantiegeld, ik stop alles in dit gebeuren. Passie gaat misschien inderdaad wat te ver, maar ik vind zo, als je wat doet, doe het dan goed. En ik geniet ervan. Als je dan na afloop kunt vertellen, we hebben duizenden mensen een hele mooie dag bezorgd. En we hebben het cultureel erfgoed in stand gehouden. We hebben een mooie culturele dag aangeboden in Reuver aan heel veel mensen. En ik moet ook zeggen... Ze moeten er gewoon naartoe komen, zullen we maar zeggen. Tuurlijk, ja. En de datum? Niet vergeten, zondag 2 september op de nieuwe locatie Bergerhofweg 1 in Reuver. Van 10 tot 5 uur en kom alsjeblieft op tijd, want dan zie je de meeste en de mooiste auto's. Ja. Oké, nou hartelijk dank. Er zullen vast een hoop mensen komen kijken, vooral als het zo'n weer is. Dan komt het helemaal ik moet zeggen, als het weer goed is, krijgen we een super evenement. En ik nodig je uit. Kom gewoon kijken en je weet niet wat je ziet. Werkelijk waar, het is... Je ziet daar alles. En zo'n vooral inhoud... de rock'n'roll muziek. Zie je ook, hoor je ook, je ziet daar alles. Nou, wij gaan niet genieten van rock'n'roll muziek hier, maar op het evenement in elk geval wel. Wat we hier voor muziek hebben, dat is namelijk Chris Koppens. En die gaat nog voor ons een mooi liedje zingen, namelijk Jouw Donkere Ogen. Ik dacht vaak over het leven, of ik ooit gelukkig zou zijn. Ik heb genoten, al was het maar even. Veel vrouwen die deden me pijn, maar nu heb ik de ware gevonden. Ik ben niet langer alleen, vanaf nu ben jij mijn nummer 1. Want als ik kijk in jouw donkere ogen, ja, dan weet ik hoeveel ik van je hou. Want als ik kijk in jouw donkere ogen, dan weet ik het zeker. Jij bent de mooiste vrouw. Ik was in één slag verloren, tot over mijn oren verliefd. Toen ons geluk was geboren, staat in mijn geheugen gegriefd. Ja, nu heb ik de ware gevonden. Ik ben niet langer alleen. Vanaf nu ben jij mijn nummer 1. Want als ik kijk in jouw donkere ogen, ja, dan weet ik hoeveel ik van je hou. Want als ik kijk in jouw donkere ogen,
jij bent de mooiste vrouw. Ja, la la la, la la la, la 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 la. Ja, la la la, ja, la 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 la. Want als ik kijk in jouw donkere ogen, dan weet ik het zeker, jij bent de mooiste vrouw. Dan weet ik het zeker, jij bent de mooiste vrouw. Ja, jouw donkere ogen van Chris Koppes was dat. En ik kijk nu in de blauw-groen-grijze ogen van Jorrit Hendricks, een van de talentvolste voetballers uit Limburg, spelend bij PSV. Jorrit, welkom. Hallo. Hey, Jorrit, je speelt bij PSV. Vertel eens even aan de mensen thuis wie Jorrit Hendricks is. Nou, ik ben Jorrit Hendricks, ik ben 17 jaar en ik kom uit Helder-Panningen. En ik speel al sinds mijn 7e bij de jeugdopleiding van PSV. En tevens speel ik ook in het jeugdelftal van Nederlands elftal. Ja, je bent zelfs Europees kampioen geworden afgelopen zomer met Jong Oranje. Oranje onder 17 moet ik zeggen. En een groot aandeel in. Ja, klopt. We hebben natuurlijk een fantastische prestatie neergezet om Europees kampioen te worden. Gewoon, ja, de beste van Europa. En ik heb zelf een belangrijke goal gemaakt in de halve finale. En mede daardoor hebben we de finale bereikt. Finale was tegen Duitsland of de halve? Nee, de finale was tegen Duitsland. Dat moet toch een extra lekker gevoel geven? Ja, zeker. We kwamen vlak na rust kwamen we 1-0 achter. En dat bleef zo tot zeg maar, de laatste minuut. En toen scoorden we de 1-1. Toen kwamen er meteen penalties. Ja. En toen voelde dat de Duitsers een beetje geknakt waren. En toen wonnen we. En ja, dat was echt geweldig. Is dat voor iemand van jouw leeftijd, 17 jaar, ook nog lekker om van Duitsers te winnen? Speelt dat ook nog? Ja, zeker. Het is altijd lekker om van de Duitsers te winnen. Waarom? Ja, ik denk ook dat het een stukje van vroeger meespeelt met de oorlog. En ja, het is altijd toch Nederland-Duitsland een beetje rivaliteit geweest. Dus dat heb je altijd al meegekregen. Ja, en die Duitsers, die mentaliteit, hè. Normaal maken hun in de laatste minuut de goal. Ja, maar nu deden wij het dus andersom. Ja, dat moet echt lekker zijn. Ja, zeker. En je hebt sportief gezien een waanzinnig seizoen achter de rug. Ik heb bijna zoiets beter kan niet. Kun je even vertellen wat je allemaal gewonnen hebt afgelopen seizoen? Gewonnen. Ik heb zeg maar het sportgala van de gemeente Pelen-Maas ben ik uitgeroepen tot sporttalent. Sporttalent van het jaar. En ik heb ook de algemene sportprijs gewonnen. We zijn Europees kampioen geworden en met PSV ook goede resultaten neergezet op verschillende toernooien. Zoals de Otto Cup. Ja, en volgens mij bij PSV in de jeugdopleiding ook nog uitgeroepen tot beste speler van de jeugdopleiding. Of het talent, hoe noemen ze dat daar? Ja, dat was nieuw sinds dit jaar. Hadden ze prijzen ook voor beste speler van de jeugdopleiding van dat jaar. En daar ben ik ook voor uitgeroepen. En de mooiste prijs was denk ik nog net in het laatste gedeelte van het vorig kalenderjaar. Dat je contract tekende. Ja, dat was in december 2011. Ja, toen heb ik een contract getekend bij PSV. Ja, en dat verbind je aan PSV tot? Hoe lang heb je getekend? Voor 2,5 jaar ongeveer, dus tot 1 juni 2014. Nog 2 seizoenen. Dat betekent dat PSV ontzettend veel capaciteit ziet in jou. Kwaliteit. Ja, natuurlijk, dat contract spreekt natuurlijk vanuit PSV waardering naar mij toe. Dat ze iets in mij zien zitten. Dus. En waar sta je op dit moment? Kun je daar iets over zeggen? Nou, ik speel momenteel in de A1 zeg maar, van PSV. Ik heb vorig jaar wel eens vaker meegetraind met het eerste. En met het tweede van PSV ook wel eens met een wedstrijd meegespeeld. Dus ik hoop dat ik dat vaker mee mag doen dit seizoen en dat ik me daardoor blijf ontwikkelen. Wat doe je ervoor? Je bent een voetballende verdediger, zoals ik het kan inschatten. Die het moet hebben van zijn techniek, zijn tactiek. Er gaat een glas om hier in tussentijd, maar we gaan gewoon door. Waar werk je aan voor jezelf? Ja, waar werk je aan? Ja, tegenwoordig zoeken ze steeds meer voetballende verdedigers die de voetballende oplossing zoeken en niet snel de bal weg zullen rossen, naar voren schieten. Maar natuurlijk moet je ook verdedigend je mannetje staan, je moet tactisch sterk zijn, je moet je team kunnen organiseren. Dat speelt allemaal mee om een goede verdediger te kunnen zijn. Wat is jouw sterkste punt? Mijn sterkste punt is denk ik toch wel mijn voetballende oplossingen, zeg maar het voetballend inzicht en de passing. Is het een voordeel dat je linksbenig bent?
Ja, linkspoten zeggen ze dat ze die niet veel hebben in de voetbalwereld. Nee. Dus misschien kan het een voordeel zijn. Ja. Denk je dat je dit seizoen al in dat eerste team mag ruiken? Of ben je daarvoor te afhankelijk van te veel facetten? Nee, ik denk wel dat ze de jeugd genoeg kans geven. Zeker ook om mee te trainen en gewoon te laten zien wie je bent, wat je kan. Ja, en daarnaast ben je ook afhankelijk van andere spelers, zeg maar, met blessures en verhuur of verkoop. Dat ligt eraan. Dus je bent er wel een beetje afhankelijk van. Ja. Zijn Limburgers bescheiden? Bescheidener als Brabanders bijvoorbeeld? Dat zou ik echt niet weten. Merk je dat bij PSV niet? Nee, ja, er zijn ook weinig. Ja, er zijn ook heel veel mensen van buiten Brabant, zoals Utrecht en Rotterdam. Ja, het verschil merk je wel. Dat zijn meer de branimakers. Ja, de spreken meer. Jij komt namelijk nou over als een hele rustige jongen. Ik heb je ook aan het werk gezien op voetbalveld. Daar kom je ook wel overwogen, maar wel heel zelfbewust over. Ja, ik weet niet. Misschien heeft het mee te maken hoe wij worden opgevoed. Of hoe dat precies ligt in Limburg. Elke provincie heeft wel zo zijn eigen... Ja, zoals de mensen uit Utrecht of Rotterdam zijn meestal wat harder opgevoed. Die mensen die van de straat komen. En ik kom gewoon uit een welgesteld gezin. En ik heb het altijd goed gehad. En ik ben gewoon een rustige jongen. Gewoon een rustige jongen. Ja, ik weet, je ouders altijd met jullie, want je broer voetbalt ook, altijd bezig met voetballen. Ik zei net ook, je hebt sportief een fantastisch seizoen gehad. Maar je hebt natuurlijk de grootste klap uit je leven gekregen met het verlies, het overlijden van je vader begin van dit jaar. Ja, dat was natuurlijk ernstige klap of de zwaarste klap die je kunt krijgen in je leven. Je grootste supporter die altijd met je meegaat, overal naartoe rijdt, alles voor je over heeft voor je voetbal. En die is zomaar uit je leven verdwenen. Ja. Ja, dat is een hele moeilijke vraag. Maar hoe ga je daarmee om? Heb je dan een plaatje kunnen geven? Ja, in het begin had ik er echt heel veel moeite mee. Heb ik ook heb ik 2 weken of misschien wel langer niet gevoetbald gewoon. Daarna ben ik gewoon gaan voetballen en heb ik het zeg maar ook als steun kunnen zien, zeg maar, dat ik weet dat hij er is en dat ik het voor hem doe. Ja, ik las ergens, Jorrit, dat op het moment dat je Europees kampioen werd, dat je gezegd hebt van, ik voelde dat mijn vader erbij was. Ja, dat voelde ik zeker na de halve finale. Zeg maar, toen je die goal had gemaakt. Ja, daarvoor zei mijn moeder ook al tegen mij van, ja, je gaat scoren, zeg maar, voor je vader. Weet je, voelt dat hij er is. En toen ik scoorde, ja, keek ik gelijk naar boven, toen voelde ik echt dat hij er was. Ja, ik krijg er zelf nou kippenvel van, moet ik zeggen. Maar dat moet je toch ook een fantastisch gevoel geven op dat moment dat je dat toch kan delen. Ja, tuurlijk. Het is fantastisch, zeg maar. Als je ziet wat ik allemaal gepresteerd heb, zeg maar, na zijn overlijden. En ik weet gewoon hoe graag hij daarbij heeft willen zijn bij alle successen van mij. Het is wel extra mooi als ik het toch waar heb gemaakt, zeg maar, voor hem. Dus PSV kan rekenen op een Jorrit Hendricks die nog heel veel wil laten zien voor zijn vader. Ik wil zeker nog heel veel laten zien, ja. Ja, ik wens jou daar echt heel veel succes bij, Jorrit. Ik hoop dat je binnenkort weer aan deze tafel zit. Dat je je debuut hebt gemaakt in PSV 1. Het zit erin, ik weet het. Het gaat er ook uitkomen. En anders weet ik nog een heel mooi clubje in Limburg. Nog wel meer. Heel veel succes. Wij gaan verder met onze tweede reportage over de stad, de mooie stad Maaseik. Welkom hier in Aldenijk. Dankjewel. Het ontstaan van Maaseik hebben we te danken aan dit dorpje hier. Dus hier is het begonnen, de hier stad. is alles begonnen, ja. En daar vraag ik me dan direct af, waarom heet dat dan niet ook nog Maaseik? Waarom is dat geen gedeelte daarvan geworden? Waarom blijft dat apart? Dat hoort bij Maaseik. Het is een apart dorpje, maar de eerste mensen zijn hier komen wonen. Ja, hier in Aldenijk. Dus de eerste bewoning is hier gebeurd. Oké. Maar de stad zelf is later gesticht, de stad Maaseik. In 1244 heeft de graaf van Loon de stad Maaseik gesticht. En het werd een versterkte stad. En ondertussen kijken we hier naar de mooie Romaans-Gotische kerk. Aan dit kerkje hebben wij ook 2 heiligen overgehouden, want hier lag het klooster tegenop. En de heiligen zijn de heilige Harlindes en de heilige Rullindes. Oké. En dat klooster, is dat helemaal verdwenen nu dan? Dat klooster is reeds lang verdwenen, want het was in eerste plaats een houten kerkje dat daar stond met een klooster. Al in de 8e eeuw. Dit is reeds de 3e kerk die hier staat.
geef ik soms een keer wat zeillessen, zoals hier op sporten. Ja, en geef je dan nog in meer dingen les of alleen maar aan het zeilen? In de voormiddag is hier zeilweek, dus dan krijgen ze al instructies van hoe je op die misjes bevaart en zeilt. En dan namiddag doen we andere dingetjes zoals BMX en boogschieten en dat soort dingen die je allemaal gaan doen. Goedemiddag. Goedemiddag. Een heuse molenaar. Ja, aangenaam. Zeg, dat is een mooie molen wat u hier heeft, hè? Alsjeblieft. Maar is die echt nog zoals die vroeger is? Hij is, door de jaren is hij wat verbouwd geworden. Hè? Hij is opgericht in 1545 als olieslagmolen. Is dan als olieslagmolen, ja. Daar werd olie geslagen van koolzaad, raapzaad en lijnzaad. Moet je olie slaan? Nou, dat werd dus... Ja, ik ben van de olie uit een flesje. Ja, dus ja, nee, die olie, dus die koolzaad en de raapzaad, werd geplet onder de 2 stenen. Ah, zo. En dan die brei die vrijkwam, die werd dan opgewarmd, in jute zakken gedaan en die werd dan gestampt en er werd de olie gewonnen. Oké. En dat heeft hij dus gedaan van 1545 tot 1914. En nu is het een zaagmolen. Ja. Dat is duidelijk, een zaag ken ik ook nog wel. Ja. Er wordt ook echt gezaagd, zie ik aan al het stuk. Er wordt absoluut nog echt gezaagd, ja. Ik neem aan dat het vooral is om mensen te laten zien hoe het werkt. Ja, voor de mensen te laten zien hoe dat dus 100 jaar geleden in zijn werk ging. Dat ze nog een beetje een idee hebben van waar dat ze het idee hebben van dat we afhankelijk zijn van de natuur, ja. Dit is de Sint-Lambertuskerk van Neeroeteren. Mag ik zeggen dat ik hem nog niet zo prachtig vind? Nee, maar als we naar binnen gaan, dan zal je verwonderd zijn hoe mooi deze kerk is. Ja? Kom, we gaan naar binnen. Dan verwonderen we maar aan stand, dan ben ik toch benieuwd. Kijk dus wat een prachtige kerk we hier hebben. Kerk. Mooi met die plafond zo. Ja, dat is een kerk die haar beelden en haar versiering te danken heeft aan de abdij van Thorn. Oh ja? Over de grens? Of vlak over de grens, ja. Oh, dat is een imposant gebouw, Rooske. Wat is dit? Dit is hier een voormalig Ursulineklooster. En nu is dat allemaal museum geworden. Hier zijn ruim 700 schilderijen te bezichtigen. En hier is ook een poppenmuseum te bezichtigen. Een poppenmuseum? Ja. Ruim 400 poppen zijn hier tentoongesteld. En ook jongensspeelgoed. En nu gaan wij, stel ik voor, dat we even naar de kerkschatten gaan. Oké. Ja? In deze hoofdkerk van Maaseik bevinden zich de kerkschatten van Maaseik. En wij zijn in het bezit van het oudste evangelieboek van de Benelux. Een evangelieboek uit de 8e eeuw. Dus dat hier bewaard blijft. Oké, ik neem aan dat je dat niet meer zelf mag lezen? Nee, je mag daar niet in bladeren natuurlijk. Hè, maar je mag wel er naar kijken, maar aankomen mag je niet. En voor de kan rest, je ook niet. Voor de rest ook nog echt verder, goud- en zilverschatten? Of, Verder hebben wij nog zilverwerk en natuurlijk niet te vergeten de relieken van de heiligen die hier bewaard blijven. Ja. En hier hebben we nog een prachtig museum.
En nog een museum al. Ja, Jullie hebben er nogal veel hier, hè? Wij hebben inderdaad veel museums, ja. Dit is de oudste private apotheek van België. Dit is altijd de blikvanger geweest als je de stad Maaseik bezoekt. De apotheek, ja? Ja, de apotheek. En het was sowieso wel een mooie dag, moet ik zeggen. Maar hij zit erop, hè? Zoals dat toch altijd gaat. Ja, dus ik zou zeggen, bedankt voor de rondleiding. U bent ook bedankt. Ja, dadelijk gaan we nog veel meer moois zien over Maaseik. Maar dat allemaal na de reclame. En dan heb ik natuurlijk ook nog een gesprek met onze artiest van vandaag, Chris Koppens. Dus blijven kijken. Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide.